We gaan door met de kandidaat die in de vorige ronde het finale duel overleefde, Maarten. De jury wil dat hij minder nadenkt en meer relaxedheid in zijn zang legt. Ik ben Maarten, ben een basbariton en ik wil dat mijn leven draait om klassieke muziek. Om te kunnen ontspannen bakt Maarten graag brood. Broodbakken is een werk met geduld. Je moet er heel veel geduld voor hebben. En aan het einde heb je zo'n fijn resultaat. En je kan er van alles mee doen met smaken en kleuren en geuren. Wat mij betreft zou ik volgend jaar ook wel mee willen doen aan Heel Holland Bakt. Zo enthousiast over broodbakken, ja. Tijdens het repeteren start Maarten met het vertalen van de aria. De tekst is vaak in het Italiaans of in het Duits. En dat gaat niet vanzelf dat je dan precies weet wat je zingt. Dus echt woord voor woord weten waar het over gaat. Ik kijk naar beeld erbij van hoe doen zij het, wat kleuren zij ermee in. Vanavond zing ik La Vendetta, oh La Vendetta, uit de opera Le Nozze di Figaro van Mozart. Het verhaal van de komische opera over de bruiloft van Figaro draait om Figaro, die werkt als bediende van een graaf. Hij gaat trouwen met het kamermeisje Susanna, zijn collega zou je kunnen zeggen, en het hele verhaal speelt zich af op hun trouwdag. Het wordt een bizarre dag, vol verkleedpartijen, liefde, overspel, misverstanden en zeker ook wraak. Want daar draait het om in deze aria. De wraak van Dr. Bartolo. Deze aria vind ik superleuk, omdat hij gezongen wordt door een slechterik en echt alle kanten op gaat. Van heel hoog naar heel laag, van heel langzaam naar heel snel. Dr. Bartolo is al jarenlang woest op Figaro. Die heeft er namelijk ooit voor gezorgd dat de graaf kon trouwen met de vrouw die hij eigenlijk wilde trouwen. Vandaag ziet Dr. Bartolo kans om wraak te nemen op Figaro. En die wraak zal zoet zijn. La vendetta, oh la vendetta, è un piacer serbato ai saggi, è un piacer serbato ai saggi. Obliar non te li ho traggi, obliar non te li ho traggi, e bassezza e ognor viltà, e bassezza e ognor viltà, e ognor viltà. Con l'astuzia, con l'arguzia, col giudizio, col criterio, si potrebbe con l'astuzia, con l'arguzia, col giudizio, col criterio, si potrebbe. Il fatto è serio, il fatto è serio, il fatto è serio. Ma credete si farà, ma credete si farà. Se tutto il codice dove si foggerà, se tutto l'indice dove si leggere, con un equivoco, con un sinonimo, qualche garbuglio si troverà. Se tutto il codice dove si foggerà, se tutto l'indice dove si leggere, con un equivoco, con un sinonimo, qualche garbuglio si troverà. Qualche garbuglio si troverà, si troverà. Tutta Sicilia conosce Bartolo, il birbo Figaro vostro sarà. Tutta Sicilia conosce Bartolo, il birbo Figaro vostro sarà. Il birbo Figaro vostro sarà. Il birbo Figaro vostro sarà. Vostro sarà. Vostro sarà. Vostro sarà.
Ja, lekker. Ja, lekker. Ja, lekker. De opdracht was meer genieten. Dat is volgens mij gelukt. Minder nadenken. Ik dacht al meteen toen ik het podium zag... en dan zetten we hem in zo'n labyrint. In een doolhof, ja, dat En helpt. bedankt. Ja, maar goed, het was natuurlijk ook de opdracht van de Secret Judge om iets uit Le Nozze di Figaro te doen. En ja, Bartolo zit echt in een labyrint van zijn eigen woedende gedachten. Daar is hij ook in opgeslokt. Dus ik vind dit een supermooi gekozen decor voor zo'n bombastische aria. Ja, bombastische aria vol emoties. Eigenlijk is dit programma aria ook natuurlijk een soort reis vol emoties. Ik denk dan toch even weer aan vorige week. Finale duel met Hansje. Je was heel geëmotioneerd. Ja, Wat raakte jou zo? nou, Hansje en ik zijn al eigenlijk wij zijn tegelijkertijd begonnen op het conservatorium, zaten bij elkaar in de klas en zijn daar gelijk beste vrienden geworden. En ja, het was voor ons al doemscenario nummer 1 dat wij tegen elkaar zouden moeten. En daar sta je dan. En wij gunden het elkaar zo erg dat wij allebei voor de ander hoopten dat hij door zou zijn. Ja, ik ga er nu weer voor 6000% voor. Ik doe het namelijk ook voor Hansje nu. Moedig voorwaarts. Precies. En nu naar de jury. En nu naar de jury. Te beginnen met Tania. Maarten, ik vind je een leuk mens. Je vertelt ook in je filmpje hartstikke leuk en hierna ook. Maar ik mis het een beetje toch in het spel tijdens het zingen. En daardoor ben je eigenlijk altijd een beetje te laat. Er waren ook een paar muzikale momenten waarbij ik dacht inhalen. En dat heeft eigenlijk daarmee te maken. Vooruitdenken, idee, zing. En dan ben je altijd op tijd. Floris. Ja, Maarten, allereerst, wat hebben ze met je geweldige krullen gedaan? Ja, vorige Heerlijk. keer mochten ze ook al niet in beeld te krullen. Ik weet het niet wat er aan de hand is. Ik zou bijna hopen dat we je volgende week weer zien om te kijken wat ze dan weer weten te verzinnen. Ik genoot erg van hoe je het venijn in je spel legde. Hoe je een vriendelijke slechterik was. Dat pakte heel goed uit. Je hebt relaxheid in het spel. Daar voel ik ontspanning. En ik zei het vorige keer ook. In het zingen voel ik dat nog net niet helemaal. Dus als je daar dezelfde kalmte in weet te krijgen, dan wordt het echt een feest om naar te kijken en te luisteren. Je had ook een aantal geweldige tongbrekers, want het is een behoorlijk pittige tekst. En daar wist je toch het einde zonder al te veel kleerscheuren te halen. Dus daar ook complimenten voor. Secret Judge. Maarten, jouw stem is erg licht voor deze rol. Je geeft je voor de vol 100%, maar ik had meer woede willen zien in je spel. Het is een wraakaria. En jij zoekt het nu nog te veel in de buitenkant. Tijd om te zoeken naar waarachtigheid. Meer op zoek naar die slechterik nog. Precies. Zo is En dat. die gaan we vinden. Dat dacht ik ook. Een groot applaus nog voor Maarten. Naast